de roede aangevoerd aan de Bart Nijland. En die kan met op tempo met hem meekomen. Het is de nummer 18, Jeroen Tilling uit Marnissen, die enigszins mee kan komen. En alles aan Nijland. En de derde plaats, de strijd tussen de 11 met 22 Luc Hoven en Sebastian Komans. Er is nu de roede van Luc Hoven. Oh!